kleine soos kom vir my. Maar jy het toch het al gemaakt, nee? Ja. Maak het zeker. Ek maak 'n filmpie. Dis my nuwe hobby. Ek maak filmpies met die. Speel dat die lekker. Mag ze vol alles. Vol alles. Kijk, je kan hem ook niet meer van je slaan in mijn prijs. Ja, slaan jij mij. Accepteer hem natuurlijk. Maar wat mooi weer. Oh nee, is er video? Wow. Nou, je is wel op. Ik kan niet door. Dat is wel je bak. Dan. Kom maar dan. Dus ik zit in stapel aan dit breed. Maar ik was zo white. Zo was het fijn. Is er gesukkel vir die mense op gedoen het? Ja, ik denk zo. Ja, maar... Wacht net, pa, we gaan nou je bottel op pak. Nou, dan helpen we maar mokken bevat. Dat is niet maar, ik ben zo professioneel. Okay. Wat heb jij die bijna zo gegooid? Ja, alle dingen. Ik draai hem op zijn biekje zo klaar. Ik gooi net eens een biekje in. Dat is die awesome. En dan drink hij brul en dan snijden ze eraf. Dan gooi ik Even in glas. eerst voor die handen.